Doorgang naartoe. Reken wel op, boela. Een MK1 of MK2 valt achteruitdrijving. Altijd wel mooi. Rallybak. Oh ja. Zijn TR7 mensen. Daar komen we van de R5 aan. Daar komen we. Maar daar komt hij! Dame. Zelf mensen. Het doet zo lang vast, nee. Ik denk niet dat het Nederlander is. Kijk, we gaan goed, ze kunnen pakken laden, dat is wel weet. Is dat een leiding nu? Ik zit het waarschijnlijk. Oh, echt waar. Moments. Ja, geloof ik. Ja, dat klopt. Alfa GTV. Hoppa. Los. Verschrikkelijk. Nou, eens kijken als de motor in de garage staat. Daar komen ze.
Nou, er komt er wel eentje. Navigator. Porsche. Dat is een Porsche. Nee, echt niet. Ik zie het heel graag, maar niet wel. Lievertje, dat is een beetje verkleurd, je hebt zo'n heel mooi nagels. Ja, toch gaat het even zitten. Heel hier even zitten. Hier gelijk niks. Lekker nu tommetje. Lekker nu tommetje. Die mannen die juist wat die zakken.
Dat is gewoon gewoon.